Bij, hoe groot ben jij? Ja, nou, je bent al te klein ervoor. Kijk, iemand die nog groter is dan jij, kan zijn lengte dus verdienen en winnen. Dus eigenlijk als hij een paar onderbroeken aanschaft en dan een willekeurig iemand gaat uitzoeken die zijn eigen lengte, ja, dat is voor mij ook wel te groot, zijn eigen lengte dan in onderbroeken gaat krijgen. Ja, leuk. Eén iemand trouwens, hè? Eén dat iemand. Dat is echt een hoofdprijs, hoor. Ja, maar niet iedereen dus. Nee, niet iedereen denkt dat hij zo'n hele stapel krijgt als hij er een paar koopt. Dus maar één iemand, ja. Ik heb een voedselvergiftiging gehad dit weekend, dus het kan zijn dat ik over mijn nek ga. Neem jij het dan over? Oh, maar wat jij doet, kan iedereen. Oh, dat is waar. Ja. Nou. Maar wat, je had gegeten? Ja, ik had wat gegeten, ja. Je had toch Iraans gegeten? Ja, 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 ja. Dat is altijd heel lekker, maar het viel nu niet helemaal goed. We gaan beginnen met deze uitzending van Voetbal en Zijn.